Stoomvaste. Stoomvaste Radio. Voor u. Voor jou. Voor ons allemaal. Je vriendin kan haten wat ze wil, maar ik ben in love met je body. En ik heb ze lang niet gesproken. Ze zijn in de studio inmiddels aangeschoven. De mannen van Lyrics Family. En ik ga praten met de man hier recht tegenover me. Hoe gaat het met jou? Hey, gaat goed, gaat goed. Het is echt lang geleden, man. Luister dan, het is veel te lang geleden, man. Waar waren jullie al die tijd? Waar was jij? Ik ben altijd hier. Ik ben altijd hier te vinden. Nee, we waren er. We waren sowieso aan het werken. Gewoon aan onszelf ook. En aan de muzikaliteit, man. Even voor de luisteraars, wie ben je ook alweer en wat doe je allemaal in het dagelijkse leven? Nou, ik ben Shady Lyrics, een derde deel van Lyrics Fam. En in het dagelijks leven zitten we nu eigenlijk bij een label. We zijn nu getekend. PWM. Wat staat PWM voor? We kunnen nog niet te veel gaan spoilen, maar ik kan jou zeggen, we zitten heel goed, goede label. En we gaan echt knallen, man. Ik denk dat volgend jaar is een groot probleem in de scene, jongens. Een probleem? Jullie gaan voor problemen zorgen? We gaan voor problemen zorgen, man. Goede problemen, toch? Goede problemen, man. Ik denk als deze uitkomt, dan nee, man. Ik denk dat niet iedereen klaar daarvoor is, man. En het is niet om op te scheppen, maar dat doen we niet. Ik heb al een beetje gekeken, dus. Snap je? Ik heb mijn beeldvorming al. Dat is een van de redenen dat jullie hier zitten, dus. Nee, dat is love. Even kijken, Shady, wat doe je in het dagelijks leven? Ja, in het dagelijks leven werk ik ook. Ik werk met zonnepanelen. Het is niet iets, ik werk, het is leuk, maar het is niet waar mijn hart ligt. Of tenminste, waar mijn hart ligt. Zou je werkgever leuk vinden? Dat is waar, man. Shout-out naar mijn werkgever. Ja, ik zie je, man. Nee, toch? Maar dat is gewoon echt wat ik dagelijks leven doe. Maar het liefst natuurlijk is muziek maken, toch? Daarvoor zijn we hier, toch? Ja, daarvoor zijn jullie. Lyrics Family. Jaren geleden hadden jullie een aantal singles uitgebracht. De laatste keer dat jullie bij mij waren, dat was nog in het oude gebouw. Dat is pakken mee. 10 jaar geleden of zo. Ja, klopt. Niet zo lang? Hoe lang? Misschien 6-7 jaar terug. Zes, zeven jaar terug. Ja. En toen iets langer. Ik zit al 6-7 jaar hier nu, dus. Dan is het 8 jaar terug. Dat is 8 jaar terug. Dat was wel lang terug. Ja, time flies. En toen hadden we die show gewonnen bij jullie, toch? Toen zouden jullie ons naar Italië sturen, toch? Dat klopt. Wist je nog? Jullie zouden ons naar Italië sturen, maar het is. Daarom komen we niet weer. We komen je tickets ophalen, toch? Snap je? Ja, ik weet. Ze liggen hier ergens. Ik moet het gaan zoeken. Snap je? Nee, maar. Herkansing. Ja, zeker, man. Zeker, herkansing. Ja, maar in die 7-8 jaar, hoe is je politiek... ik was net met een politiek gesprek bezig. Hoe is je politieke carrière gegaan? Nee, je muzikale carrière. Hoe is dat verlopen? Ja, het was een tijdje gewoon even stil. Mm-hmm. We moesten elkaar een beetje... Ja, tenminste, qua muziek gingen we elkaar aan onszelf werken, ontwikkelen. Deze begon meer naar voren. Met veel hulp aan die man daar aan de rechterkant, Valley Lyrics. Ja. Hij heeft ons echt gewoon tegen ons gezegd: ga jezelf werken. Gewoon leer jezelf technieken. Verbeter jezelf. Want Valley Lyrics is een beetje ook jullie mental coach. Ja, ik zeg manager. Eerlijk, man. Het is gewoon met alle toch. Ik kijk echt naar die man op. Man. Of tenminste, wij allebei kan namens ons allebei spreken. Ik kijk echt naar die man op. Want hoe hij zich ook heeft ontwikkeld afgelopen jaren is gewoon ook mooi om te zien, snap je? Wat kan je over hem vertellen? Hoe heeft hij zich ontwikkeld? Ja, hij zit naast je, maar je mag niet roddelen. Ik roddel nooit, man. Kijk, zeg maar, zijn stem is one in a million, man. En als ik eerlijk mag zijn, ja, ik denk dat hij een van de beste zangers is van Nederland. Je springt ook even erin, man. Omdat we het hierover hebben, weet je. Ja. En je praat over de ontwikkeling van Valley Lyrics. Ja. En de ontwikkeling van ons als Lyrics Fam eigenlijk, weet je. We zijn nooit, professioneel zijn we nooit, we hebben nooit zanglessen gehad, vocal coaching gehad of niks. Want dit komt echt gewoon vanaf nul. En dit is zelf aangeleerd. En daarom zoveel respect naar deze man. Want we hebben gewoon vanaf nul pakken we de hele professionele richting nu. Jullie zijn nu bij een platenlabel aangesloten. Yes. Hoe is dat gegaan? Ik bedoel, je botst niet zomaar in de metro tegen een platenlabel, toch? Ik ga soms wel, soms botsen, soms komt het gewoon op je pad, man. Geen maar die toren. Kwam gewoon een label uit de lucht vallen, zo van boom. Ja. Nee, kijk, net voordat we die deal hadden gesigned met deze label, hadden we op onszelf gewoon even een nummer uitgebracht. Het nummer heet Safe. En het ging best wel lekker, weet je. Het is gewoon een lekkere, vibende nummer. Had een beetje te maken met coronatijd, maar we wilden er geen coronadraai aangeven. Dus gewoon een gezellige nummer. Je wou het positief houden. Juist. En op basis van die nummer eigenlijk en hoe hard dat ging, een beetje viraal zeg ik het zelf, kregen we gewoon een mail van, hey, luister dan boys,
we zijn hier bezig met dit en dat, deze project. En we willen gewoon dat jullie deel zijn van het project. En we zijn gewoon even wezen luisteren, man. En uit het niets kwam. Uit het niets, dan... Ja, wanneer het gewoon lekker zit, merk je het meteen, weet je. En, die vibe was goed. Die vibe was goed, die vibe was echt daar. Het klopte, en nu zijn jullie ready voor een hele nieuwe lounge. Voor ja, een hele nieuwe lounge, man. Zullen we even gaan luisteren naar Safe? Ja, man. Ja. Lekker, man. Stay safe, man. Come on. Stay safe. Lyrix Family, hier is Stavaste Radio. Schat, ik kom naar huis. Safe, ik ben on the highway. Safe, ik wil proelen nu. Safe, wil je voelen nu. Safe, ben je op straat is het niet. Safe, als je hebt mijn money. Safe, doe bij mij ben jij. Safe, yeah. Baby, let's just be safe. Let's just be safe. Ik weet je mis mij en ik mis jou ook. Baby, in no time. Bij jou voel ik me safe, dat is zeker, dat ligt vol garantie. Kom meteen, doe een dansje van deze auntie. Waardevoller dan een blok goud, ik zet alles op jou. Wat je nodig hebt, dat breng ik je. Bel me en dan ben ik er. Dan kom ik naar jou toe, ey. De afstand maakt niet uit, je hebt alles in huis, babe. Laat me weten wat je kookt vandaag. Je bent lekker zonder make-up. Bij jou, baby, voel ik geen leegte. Zeg die Rutte, we zijn safe. Met jou ben ik safe. Schat, ik kom naar huis. Safe, ik ben on the highway. Safe, ik wil proelen nu. Safe, wil je voelen nu. Safe, ben je op straat is het niet. Safe, als je hebt mijn money. Safe, hoe bij mij ben jij. Safe, yeah. Baby, let's just be. Ik wil je zien, schat, ik trek het niet. Ik kom naar jou, schat, dan red it be. Straat is niet safe, ik heb enemies. Ik kom naar huis toe. Je bent on my mind all day. Schat, ik ben on my way. Baby, let's just be. Yeah. Ja, we waren nog even hier. Ik werd even in de houtgreep gehouden hier vanwege die tickets. Maar het moet wel op een of andere manier komen. We hebben de oorzaak een beetje uitgezocht. Ja toch, we hebben die oorzaak uitgezocht, man. Dus jullie gaan alsnog naar Italië. Maar lekker, man. Boys, we gaan naar Italië, man, boys. Op een later tijdstip. Even na corona. Na corona, en zo. Ja. Stay safe, stay safe. Ik wil even praten met de man, daar zo. De headman, Lyrix Family. Hallo. Felly Lyrix, what up, man? Rent weg. Ja, man. Ja, man. Ja, ik ben Felly Lyrix. Yes, Gintori. Ja, man, Felly Lyrix. Ik ben zo'n beetje... Mentor, man. Mentor, man. Mag gezegd worden, man. Ik ben de lead van de groep. Ja. En weet je, jongens hebben net wat gezegd over mij. En ik moet wel zeggen... ik kan me geen beter team voorstellen om mee te werken, weet je. Want het is niet overal dat mensen je vertrouwen, zoveel vertrouwen geven, weet je. Om dingen gewoon te fixen, om dingen te doen, om te produceren en alles. En ik hou er gewoon van. Ik hou ervan om muziek te maken. Ik hou ervan om mezelf te ontwikkelen. En constant bezig te zijn om te kijken wat er beter kan. Even terug naar jouw persoon. Wie ben je, wat doe je in het dagelijkse leven en hoe krijg je het allemaal voor elkaar? Ja, dat vraag ik me zelfs soms ook af. Nee, ik vraag het al aan jou. Nee, kijk, ik ben dus Felly Lyrix. Dagelijks leven werk ik als interieurinrichter. Ik doe het al jaren nu. Natuurlijk is het de hoop en de droom om ooit van muziek gewoon je werk te kunnen maken. Is dat binnenhuisarchitect? Of? Nee, ik doe het voor bedrijven. Oké. Okay. Dus particulier, daar moet je niet aan beginnen, denk ik. Nee. Maar in ieder geval, dat houdt me dus dagelijks bezig. Ik werk voor mezelf, dus ik ben er constant mee bezig ook wel. En als ik dan vrij ben, dan maak ik muziek. Dus jij bent al ondernemer. Ja. En ondernemend. Ja, zeker weten. Dus ik ben altijd aan het plannen, altijd bezig met een volgende stap. Wat ga ik nu doen? Wat ga ik nu maken?
En met muziek wil ik gewoon verder komen. Toen jij dan in gesprek ging met het platenlabel, wat waren voor jou essentiële dingen om te zeggen, ja, ik wil met hun werken? Voor ons was altijd al duidelijk wat wij nodig hadden. Mm-hmm. Dus ik was gewoon goed aan het luisteren. Kijken, wat wordt er allemaal gezegd? Natuurlijk wordt er dan veel gepraat over van alles. Maar ik was op zoek naar specifieke dingen die we nodig hadden. En die werden ook genoemd. Dus op die manier dacht ik van, dit is voor ons interessant. Want eerder hadden we nooit het idee om eigenlijk bij een label toe te voegen. Want Ik weet dat jullie en inclusief de jongens ontzettend getalenteerd zijn. Is het nooit in jullie opgekomen om aan een of andere van die rare talentenshows mee te doen of zo? We hebben dat toen we jongen waren wel vaak gedaan, weet je. We hebben vaak gedaan. Op podia's, maar... En gewonnen. Ook bij jou hebben we gewonnen. Ja, weet je, maar op een gegeven moment ben je er klaar mee. Ja. Op een gegeven moment wil je gewoon iets anders betekenen dan dat. En daarom waren we ook... We waren niet stil. We hebben altijd gewerkt. Maar we waren aan het wachten. Aan het wachten op het juiste moment... Om dingen op de juiste manier naar buiten te brengen. Gewoon geduld moet je soms hebben. En ja, zo zie je maar. Nu zijn we benaderd door de label. Dat hadden we niet gepland. Maar nu kunnen dingen uiteindelijk lopen. Nu kunnen we nummers uitbrengen die misschien al jaren in de kast staan. Dus we zijn blij. Even om het voor de luisteraar samen te vatten. Wat kunnen we verwachten, man, 2021? Want 2020 kan je bijna afschrijven, maar... Ja, zeker. Nee, Lyrics Family, 2021. Omschrijf het voor me. What's the deal? Ik denk, je kan in die... Live in Pathé. Bioscopen. Live in Zico. Film, movies. Heel wat positieve nummers. En natuurlijk heel wat hartverwarmende nummers eigenlijk, weet je. Want we spreken en maken nummers vooral uit emotie en gevoel. En ik denk dat ons nu op dit moment ook gaat onderscheiden. Dus dat kan je eigenlijk. Heb je al een beetje idee, we hebben allemaal een heel moeilijk jaar achter de rug als het gaat om evenementen, theaters, weet ik het allemaal. Ik weet niet hoe het helemaal gesteld is met de muziekscene. Ook wij hier bij de radio hebben het een tijdje stopgezet omdat we zoiets hadden van 2021 gaan we ook weer even vrolijk verder met de evenementen waar wij aan verbonden waren en noem maar op. Ja. Hoe ziet het voor jullie uit? Heb je daar een beetje een uitzicht op het tussen haakjes nieuwe normaal? Hoe gaat dat zijn voor een artiest? Zo, dat is een hele goede vraag. Een hele goede vraag eigenlijk. Even kijken. Geef me die eventjes. En dat zou ook kunnen zijn in de zin van, worden jullie al benaderd of hebben jullie al gesproken over optredens? Kijk, weet je wat, zeg maar... Online optredens misschien? Zeg maar, we hadden eigenlijk best wel geplande optredens staan in november, december. Ja. Heel veel privéfeestjes, laat me even zo te zeggen. Maar ja, door corona kan je natuurlijk moeilijk een optreden geven. Ja. Dus dat is sowieso al... dit jaar had het sowieso heel anders kunnen gaan. Ja. Dat weet iedereen. En vorig jaar was al een redelijk goed jaar. En dan begin 2020 denk je van, dit is nog beter. Want er staat zoveel op de planning. Ja. En toen boem, alles weg. Ja. Ja, voor ons maar dat betekent niks. We maken er niks slechts van. We willen altijd goede dingen doen. En goed bezig zijn. Lyrics Family. Sowieso. En voor nu willen we mensen gewoon laten weten dat we er zijn. Okay. Dat is gewoon op de eerste plek. We kunnen online dingetjes doen. We willen mensen het gevoel geven van, wanneer het weer kan. Dan moeten we sowieso... naar deze jongens gaan kijken. Jullie hebben een nieuwe clip uitgebracht ondertussen. Ja. Chargy, ik heb de clip gezien. Waar hebben jullie die geschoten? Wat kan je vertellen over die clip? Het is geheim eigenlijk. Nee. Zijn jullie wel iets vertellen? Ja, ik vertel. Toch niet in Italië? Nee. Daar wachten we op. Als jij die ticket betaalt in Italië, gaan wij een mooie clip voor jou daar schieten, man. Maar deze is natuurlijk een samenwerking met PWM. Mm-hmm. En dat ging best wel, het ging heel snel. Ja. We lieten PWM dan een nummer horen. En ze waren er zo weg van. En toch. Toen kwamen we natuurlijk in een lekkere vibe om het in Portugal eigenlijk op te nemen. In Portugal zijn we geweest, man. Met de gang, met de fam, man. Ja, maar het was in de back. Yes, ja. Arno, vergeet zo, kijk. Die man daar. We hebben de beste videomaker hier bij PWM. Period. In de building, man. Period. Oké, okay. Ja. En wanneer hebben jullie die Chargy uitgebracht? Drie weken geleden? Drie weken geleden, ja. Drie weken geleden. Hoe is hij ontvangen?
Hij is wel lekker ontvangen. Wat kan je me vertellen over de streams, hoe die ontvangen is, waar wordt die beluisterd? Behalve nu ook bij Stavaste. Ja, nee, kijk. Het is gewoon goed ontvangen, dat sowieso. Wij zijn natuurlijk nog steeds in de fase dat we afwachten van wat kan er allemaal mee gebeuren. Dus we willen nog allemaal dingen gaan doen om het te blijven pushen, dat sowieso. Want we willen altijd streven naar wat beters. Ik denk dat het nummer zelf een groeier is. Dus eerste keer kan je denken van oké. De tweede keer denk je van dit is oké, dit is wel goed. En zo kan het blijven groeien. En daarom was het voor ons belangrijk om dat nummer eens uit te brengen. Want dan draai je langer mee. Dus nu is het gewoon even doorpushen. Is Chargy een deel van jullie nieuwe EP, album of launch van? Het zien? Als we praten over album, we hebben, zoals we zeiden, al dingen klaarstaan al jaren. Dus we zijn album ready. En het is deel van het album, dat zeker. Deel van het album. Ja. En wanneer kunnen we het album verwachten? Dat gaan we nu bespreken met de label. Ja, ik wil alles weten. Ja, dat waarderen, dat vinden we tof, man. We gaan gewoon luisteren. Even kijken hoor. Nog een keer, kondig hem aan. Laat maar mooi. Met de hele boombari. Dames en heren. Pa-pa-pa-pa-pa! Lyrics fam. Mijn Chargy. Let's go. Ik zit hier gewoon naar een hele live performance te kijken van de heer. Het spat hier gewoon vuurwerk hier. Hey, we zijn helemaal klaar voor, man. Helemaal klaar voor. We zijn super ready. Waarom gaan jullie niet binnenkort even een online stream doen? We willen er echt niet over praten, maar we zijn ermee bezig, man. We zijn ermee bezig. Ja. Ja. Dus we houden je sowieso op de hoogte. Wat gaan we afspreken? Volgend jaar moet ik jullie vaker terugzien. Voordat jullie ineens onbereikbaar zijn. zo gaat dat met artiesten. Wat ik hier hoor, dat is gewoon helemaal daarbovenaan ergens. Dat is goed om te horen. Dat is echt love, man. Chargy. Dat waarderen we echt dat je dit zegt, man. Ik zeg je eerlijk, man. En My Chargy. Wat is My Chargy? Ja, je kan hem checken. Ik heb mijn telefoonoplader. We altijd zeggen gewoon, weet je. Google. Het dan. Nee. Chargy betekent verschillende dingen. Het komt uit Jamaica. Mm-hmm. Een dialect. Het betekent mijn liefje, mijn Shari. Je kan het ook gebruiken als vriendschap. Mm-hmm. Dus er zijn ook mannen die elkaar Chargy noemen. Dat is de tweede betekenis. Wow. Dus het is gewoon het heeft een betekenis van verbintenis. Ja, en misschien iets van iemand die mij positief stemt of juist, energie juist, geeft. Juist. Ja, klopt. Charger kan je ook zeggen, ja. Ja. Je bent mijn oplader. Ja. Okay. Als je wilt. Maak ervan wat je wil. Nee, ik vind het zo lekker. Dat doe ik nooit. Ik ga gewoon nog een keer draaien. Oh, Dan maak je Italië wel een beetje goed, man. Laat heerlijk, heerlijk, heerlijk. Ik wil jullie even een applaus geven, man. Dus, we gaan jullie volgen. En ik zou zeggen, hou ons op de hoogte. Blijf die pokus droppen hier zo bij Stavaste. En blijf ons op de hoogte houden. En blijf langskomen. Blijf ons volgen, man, op Instagram, Snapchat. Overal Lyricsfam. L-I-R-X-F-A-M. Voor de mensen die het niet begrepen hebben, L-I-R-X-F-A-M. Maak een tune. Hey, thanks, man. Love. Stavaste Radio. Heb je ons gemist? Check ons op stavasteradio.nl.